Here we go! Snorkelen! Ah, fuck! Fantastisch! Laten we even wachten, want... Ik heb even in diep zee duiden, het was hartstikke gezellig. Die moest ik weer vullen, dus we moeten even wachten. Dat wordt heel erg makkelijk. Maar dat doen we niet. Dat doen we niet. Laten we die Even mijn haar veunen. Diego, hoe wil je het hebben? Zo? Kom jongens. Kom. Good morning Vietnam. Niet zoveel. Wil je de handdoek hebben? Ja, meteen. Ik leg hem hier hoor. Is goed. Goed? Yo. Maar je kop goed eronder, hè? Want dan heb je hem zeg maar ook over. Laat maar Gwen, ja, kom naar beneden. Oh, naar beneden. Ik voel dat echt een sleutel met. Ik zeg... Geslaagd.